Haar huid maakt een naam in de provinciale politiek. Maar haar naam, haar voornaam, stiet voor altijd schreeuwen in de Frieske annalen van de oorlog hier. Ook al is het maar omdat zij als allereerste die twee woorden uitspruts in combinatie met het magische iertal 2018. Met authenticiteit, charme en een sterke wil wist ze het cynische volk voor haar te winnen en iets van elan in de provincie te krijgen. Maar doet het provinciale verkiezingstijd weer, waar ze keihard meesleurt in de landelijke vrije val van haar partij. En andere partijen stwarten haar als roofdieren op haar naalidderskip. Een dikke jaar later had zij haar alweer stwart op een mooie nieuwe klus, de Floriade 2022 in Almere. Maar los van Friesland zal ze nooit komen. En het is maar de vraag of Friesland ooit los van haar komen zal. Oh, het heeft een mooi plak, man. Goed hè? Geweldig. Het is toch net al Johan, hé? Wat zei? Het is toch net al Johan? Dat is mooi. Prachtig plak. Ja, vind ik. Oh, het is echt Hoi, uniek. mag ik Hey, dit? Ja, zeker. Hoi. Ah. Nou. Leuk dat ze best. Ja, Janne vind ik zelf Witske. ook. Ja, hè? Ja. Mooi. De vind enige vrouw bij wat de voornamen meer zou dan de achternamen. Ja, hè? Ja, dat toch? Ja, ik ben wel een echte de Vries. Ja, Nee, ik is weet er jou wel eens niet. iemand die daar mevrouw de Vries neemt dan? Nee. Nee, dat kan ik me haast net voorstellen. Nee. Kom binnen. Ja. Du hast de best gewoon alles. Dat vind ik een heel goed idee. Ja, nee, maar, ja, die heb ik heel vaak. Ja? Op Nijland binnen. Ja, ja. Ja, oh, ik vind het heerlijk in de bergen, ik. Ja. Ik denk, misschien kan ik wel met Jan en Witske het water op, maar die zou vast op mijn hele nette squon komen en dat kan ik wel in de holle zetten. En nou bestaat degene die het voorbereid is en wat ik mijn squon Ja. vooruit lopen. Dat is een beetje een omgekeerde wereld. Dat het verhaal van deze nacht wordt. Ja. Dan, Dat zou wel mooi zijn. ja, hè? Daar is toch alles op de race. Houdt de laatste zinnen? Ja. Ja. Dus juist nooit de tekening, de slinken, Ja. dus juist de laag eronder. Ja. En dat vind ik wel mooi. En dat is Ja. in het echt Ixa. Ja. Als het minder, Ja. als het aanneemt, Ja. dan komt er wel wat van het licht weg. Ja. Ja. Dat er ons wat dingen duidelijker worden of zo. Ja. Huh? Ja. Ja. En daarna speelt er weer van alles omheen. Ja. Zal ik die hier een kop koffie brengen? Ja, we kunnen hier nog wel even. Ja? Ik krijg in het laatste jacht. Was het koffie? Omdat met die zinnen de bobbelen, hè? Ja, neem maar erop. Dan blijven we daar een beetje Ja. correct in de scène. Als je die eerste foto's zien laten van dat een schilderij, keuzewerk van Robert Zandvliet. Ja, ken ik. Ja, en dat hing het in het Fries Museum, maar dat had bij mij steeds op Die parkeer. hele grote, die Ja, greenige. en die maar hong dat- bij mij parkeer, maar in provincie. Daar heb ik hier mocht ik, Ja? nee, mocht ik daar nog zien. Ja? Echt weer. Dus mijn Ja? tafel stond zo en daar weer die Robert Zandvliet. Ja. En dat is zo'n enorm Ja. krachtig Ja. beeld. Maar nou ja, hè, die zware bui die er hing het, Ja. en dan dat licht op dat stroom. Nou, fantastisch. Maar ik vond het zo mooi, want die meesten werd ik dan maar oerlaai vergaderen. Die zitten dan met de reg. Nou, dat ding. Ja. En ik zie het altijd erachter te zien. Ja, Achter dat hun. is boeiender als die mensen. Nou ja, maar dat joeg zo'n enorme Ja. kracht. Ja. Want het is zo'n mooi beeld. Maar dan maken die mensen de rollen een stuk lichter natuurlijk, want dat is afelijk Ja, maar dat wisten ze net natuurlijk. Die dingen heen. ja, maar wel heel mooi. Ja. Maar dat is wel mooi, dat keuzekind. Samen met Schutting hè? Als het leren matten of nou, dan ben je een beetje zo opgegroeid denk ik. Ja, ik heb wel wat muziek mooi gekregen. En, Ja. Ja. En ik altijd mooi sleep naar musea en Ja, zeker hè. ja, hè? En dat Ja. vindt als band dan ik wel prima. Of zelfs leuk, of kan dat net? Nou, soms, vaak ik net, maar ik ken mijn broers, hè? Ik ben de middelste. Ja. Dus er wie altijd wel een van u is dan in een contramine, dus dan En dat kost ook mooi daar komen we profiteren. wel. Ja, dus ik zie er altijd mooi tussen. Ja. Ja, maar wel leuk. We hebben wel hele mooie reizen maken als band en het door Europa, dus dat is wel prachtig. Dan krijg je Ja. van alles mooi. Hè? Ja. Ja, ik had het wel geweldig gevonden. Ja. En altijd uitkomen in Italië. Ja, wij gaan altijd maar, doet wij lieten we altijd onderwijzen, doen we altijd Sicilië. Maar daar ben we nooit gaan.
Dus we gingen elke keer weer. Nou, weet je, we dit hier. Nou, Sicilië. En altijd weer ergens jou eens heen. Ja, we bleven altijd hingen. Ja, en, dus we kwamen er nooit. Nee. En ik let er zelf natuurlijk wel dier. Maar we hebben vrienden, wat eigenlijk een soort familie worden is in Italië. Vlakbij Verona, in Lietswarpke. Ja. En toen waren wij nog Lietse band en ben we daar een keer strand. We kwamen midden in de nacht om me heen een hele zwiere tongerbui onderwijs hadden en de camping weer dicht. En nou ja, dan gaan we op een sportveld staan en we in Lietswarpke. En nou, daar hebben wij staan te kamperen. Ja. Toen kwamen er oormaals een boer voorbij, een trekker. En die wil kaarten had voor de opera. Hè? Dus hij is een grote opera-fan. Dus die wil onderwijs gaan naar Verona en die is Australische band. Wij zitten daar alleen bij een tent op een sportveld. Ja. En die boer die zegt, is toch door die band daar, zonder ouders. Ja. En dat is een vriendschap geworden. Ja. Van al 40 jaar. Dus we zijn echt opgegroeid met die familie, boerenfamilie daar in Lietswarpke. Ja. De Girelli's, hè. En de volgende generaties, iedereen is met elkaar verbonden. En dat is zo prachtig. Ja. Dus bij trouwerijen of met jedjes. Dat show je me elkaar altijd? Ja. Ja? Ja. Us mem is een periode verliefd verstonden, maar vlak daarvoor hij zei ik nog weer bij us west en ja, dat leeft heel wat met elkaar mooi. Wat mooi. Ja. Familie die geen familie is. Ja, dus dat is een soort extended family. Hè? Dus die eigen kozen familie, maar die hebben er echt heel wat bij. Ja. Echt prachtig. Ja. Wij hebben correct in Italië, hè? Nou, dat is in in de Dolomieten. Ja, in Val di Fassa. Oh, Val di Fassa. Ja. Ik had ook zo, september 2007. Ja. Dus toen wist je al, krijg debatjaren. Ja, 2002 ben ik begonnen. Ja, klopt. En er hong al voor u als boetenstenders om die was aan sfeer van nou, dat is een, die had er zin in. En die had plan en leuk. Ja. Maar er is volgens mij toen het werd culturele hoofdstad nog net in de moele honger. Ja. Wel? September, wat toen zo? Want toen ik er wel al mee aan de gang. Ja, ze net zien me toen in Nee, want ik weet dat ik bij de collegeonderhandelingen toen heb ik het al neemt. Oh ja? Ja. Zonder te weten wat het al hier inhouden zou. Hè? Ja. Maar ik vond het idee gewoon heel mooi. Ik zei, nou, dat zullen we willen, Maarten. Ja. Ja. En toen heb ik bij... Hoe kwam ze erbij? Hoe kwam ze erop? Het moment dat het last of juist van Nederland is kandidaat, of wisten ze dat al 10 jaar hier? Wie voor u zag je? Nee, er komt in een mooi idee, komt er haast. Ja, ik wist dat Nederland kandidaat was in 2018. Ja. En als je eens een keer onder de roes, in een auto en dan komt dat vanzelf? Wij in september 2020 om met elkaar te praten, toen wisten ze het wel, maar was het net zo. Net in die? Nee. Jammer. Maar toen kookte ik nog net echt. Nee. Maar toen wel aan de gang, omdat ik maar dacht... is dat, en waarom? Is dat idee zo wat, staat er gewoon op staan? Nee. Of had het ik zo'n moment? Nee, dat was een moment dat ik voordacht Kun je dat nog van de geest houden? Ja, maar ik weet dus net meer wanneer precies, maar dat was eigenlijk al in het begin. Nee, ik had het toen voort, want wij zitten toen... Maar het is het belangrijkste ongeveer, carrière technisch althans, in je leven. En het moment... Hast dat meer? Net meer van nee, wel dat ik ervan jette en dat ik toen dacht, dat moet wij willen. Ja. En waarom? Echt, en dat wist ik, nou, dat wie een soort intuïtie. Omdat ik dacht van, we hebben een punt nodig, we hebben iets nodig wat ons binnengeeft en wat als een katalysator werken kan. Dat we in één keer de boel optillen. Ja. En op een naaie manier naar Friesland, naar cultuur in Friesland zorgen en... Want ik vond dat het heel tijd dezelfde discussies waren en ik dacht, we moeten het gewoon inbreken. Nou, en ik zeg in 2018 zo'n punt, wat dat in één keer heel erg werking gaat. Zonder het te weten, ja, want ik wist echt net precies waar ik aan begon. Nee. Dus ik wist dat Nederland aan de beurt was in 2018. En ik dacht, want ik weet toen heel bot met het idee aan de gang van, we moesten eerst naar Friesland zien. Friesland als een
een soort metropool. Hè? We zijn maar 600.000 Friezen. En wat kennen u nou een stadskiller? We hebben 600.000 Friezen en een heel soort parken, grien ertussen, een heel soort Lietse keren. Dus we kennen u zelfs beschouwen als een rurale metropool. Hè? Friesland of Rood. Ja, eigenlijk een soort ideale stad. Ben wij al. Hè? Ja. Want we hebben dit, we hebben ruimte, we hebben keren, maar een heel soort voorzieningen. We hebben een echte stad, Ljouwert. En we hebben alles wat we nodig hebben we op dat stukje groen. Ja. De ideale metropool. 600, dus kennen wij als Friesland culturele haardheid van Europa wezen. Maar wacht even. Dat is de eerste gedachte. Ja, sorry, ik neem hem op. Wist al jaren daarvoor bezig maar dat idee van god, we moeten vooruit of het hierin kijkt en keer wat betekent. Of wie het, dat is toch het van zeg maar carrière technisch van Blikstein, dus wil ik als deputaire een beetje scoren. Nee, daar heeft niks maar. Nee, want weet jij erop? Nee. Ja, want ik wil mijn cultuur in Friesland aan de gang. En dan is de middelste saai. Ja. De middelste is voor mij saai, of net? Nee, machtig. Ja? Ja. Hoezo? Nou, ik wil altijd 2 kanten uit, hè. En ik ben een beetje aan het manipuleren natuurlijk, ertussenin. Maar het is een hele mooie positie. Ja. Ik vond, maar we konden heel goed met z'n draaien. Je is geboren een politicuspositie. Ja, eigenlijk wel. Dat is voor de mensen van dekking, wat heilig en wat brengen. Ja, maar ik wil verbienen. Wat zei ik? Ik verbienen, hè. Die wat bij elkaar horen. Ja, wie is ook de vredestichter? Dat is niet waar? Nou, de leeftijdsverschil tussen de oudste en de jongste is natuurlijk altijd groter. Ja. En ik zit er tussenin, dus ik hoor dat dan wat meer bij elkaar weer brengen. Ja. Dus op een bepaald moment doet ik 50, 60 weer bij verhuizen naar Zuid-Holland. Ja, waarom? Nou, omdat het is harder te druk hier, het weer gewoon een soort vlucht. Ja? Was wie dat, maar die huishouding, dat roept net meer goed. Ja, oké. Maar ik moest verhuizen in de 5e klas van de middelbare school, wat ik natuurlijk helemaal niet leuk vond. Ja. Hopeloos leeftijd. Verschrikkelijk. Ja. En dan uit Zuid-Holland een verschrikkelijke groeikern. Helft het sluis wie dat. Ja. Goh, maar dan past hij wel heel erg honger. Dan past hij heel erg honger. Als er op die 15 in de huis van, nou ja, ik vind eigenlijk helemaal niks. Nee, dus ik wil ook in grauw. Ik wil maar dan met hulp van die appartementen rijden. Nou ja, maar dat die nog een stap zetten kennen. Ja, het is hard worden nou, op mijn 15 interesseerde de carrière van die hart mij echt helemaal niks. Ja, maar ik wie wel met het wien bij Allier, we wien wel belutsen bij elkaar en en achteraf, ik heb er wel van geleerd, hè. Dus misschien als ik in Friesland bleef weer, dat het hier dan hier het moet trokkabelen en dus nou ben ik er een keer uitgewoord. Nou, en ik heb dat ik geen wereldreis, maar op puberleeftijd is het best wel... En ik altijd wat dacht toen al van, ik kom hoe dan ik weer waarom? Ja, maar dat hier misschien wel wat mathematisch is, omdat ik er zo uitgewoord weer. Dus ik heb het idee, ik moet nog weer waarom. Ik moet iets allemaatje. Ja. Laat dus ik eens even worden. Ja, zei het. En nu ben ik weer klaar. Dus nu ben ik weer voort. Ja, en dan komt ik net weer waarom nou. Nou is het echt klaar. Ik kom wel weer waarom. Oh, dan komt het wel weer waarom. Ja, tuurlijk. Ja, ik kom altijd waarom. Ja? Ja. Bij dat deputaireskip heb ik heel bot van, dat is wat ik nou dwaan maak. Ja, daarvoor gewoon alles. Daarvoor alles te plakken. Wat ik daarvoor die in hier en dat ik dacht van nou, dit moet ik dwaan. En de werk is 18 jaar lang maar het is enorm hut, hè? Ja. En dan gebeurt dit en dan in juni houdt dan in die keer die werk op, hè? Dus ik heb het gevoel dat ik echt maar 150 km per uur zo batst in een morgen knapte en in één keer bof. Ja. En het houdt op. Die verkiezingen zijn heel wat landelijke kleuren. Ja, en daar weet ik gewoon net zien te knokken. En dat is wel frustrerend. Maar je dan als politicus leuk wijzen op je kiezers? Dat is het van die mensen. En die mensen die, en dan is het van ons jongen, dat is het misschien zaligheid in zekere zin goed doet. Ja. Maar ze zijn gewoon te lui om naar de stembus te gaan. Ja, of te lui om een krant te lezen of er gewoon uit te denken. Als ze denken, Samson vind ik net zo leuk, dus ik stem net PvdA bij de provinciale verkiezingen. Ja.
Dat is toch verschrikkelijk? Ja. Ja. Dat heb ik wel tocht, hè? Ja. Het weer, maar dat... Maar de vraag wie ik meest leuk was als politicus? Ja, maar dat wie ik die dag na die uitslag. Man, wat er toen al door me heen ging. Ja? Echt in trainen, rekken wie ik. Door die uitslag. En dat we net in Friesland, zelfs net in Friesland, echt verschil maken kennen hier. En het is, ik dacht, hoe kan dat nou? En wij zijn bleun, die Friesen. Hartstikke vlokt? Ja, Ja. natuurlijk. Ik heb heel vaak zo'n kutvriezen. Ja. Wij zijn ze nou. Ja, ik weet dat zo denk ik zo. Nee, maar heel vaak. Is het wel omgekomen? Nee, de juiste Ja, je peilingen had er natuurlijk. rekening mee, maar- Nee, maar dan zit gewoon in een oren. Maar is het echt Flow. hoop dat Ja. is het echt hoop dat Ik het verkeerde toch komt? echt in Friesland, want dat zie je toch toch maar net gebeuren. Ja, dat is naïef. Nee, dat is net naïef. Nee, is dat net naïef? Nee, wie gewoon, dat wie ik, er is heel, er wie zo hard werken, wie zo volle, er is nog nooit een college wat zo volle dien had en zo volle, wat nou nog steeds wat terug hier aan. En dus ik ben zo uitzoeken van de goede dingen. En ik denk, ben je toch net blind? Dit is, hè? Nou ja. Dan krijg je een draai meer. Ja, dat weet ik zo. Dat snap ik ongeveer. Nou, ik Ja. kan het misschien net invullen, maar hoe is die daar daarna is daar bij Ja. Vlansum? Ja, maar Velders. en daarna nog wel mannen. Ja? Ja, dat heeft wel een hele simmer, heb ik daarmee aan de gang geweest. Ja. Maar iedereen die het net heel intensief politiek volgt en Ja. dit nou een shot, die denkt Ja. van, god, hij is nee. een arrogante politicus Nee. die Ja, niet van nee. een plusje wil. En... Nee, het gaat mij net over het plus. Nee, maar ik Nee. bedoel, het is natuurlijk heel arrogant. Nee. Ik snap hem. Nee, want ik wil zelf al ophouden, maar het gaat mij gewoon helemaal net over het plus. Nee. Zo. Proost. Ja. Die Moana ik even mooi naar. Oh, ja. Want ik lees die mooie column vandaag. Oh, ja. En daar ben ik echt van onder de indruk. Ja, hè? Ja. Ja, maar die weet ik heel... Die moest ik schreeuwen. Hast du den gelezen van mij dan? Oh ja. Ja. Was dat in haar? Ja. Of was het eerst wat was? Ik vond hem net alleen nog mooi omdat de roos kruist, maar ik hoest de roos kruist. Ja. Die eerste zin is hard, of de eerste zin van die Ja. alinea hoe je Ja. hem heet, is hard laat als een been opkrullen op bed. Dat vond ik al mooi, omdat het dan echt Ja. in één zin zonder Ja. de hudde feiten te Ja. benemen, zeg maar. Ja. Is hard laat opkrullen, ja. Ja. Ik kreeg daar voort zo'n beeld bij. Dan denk ik van, goh, wat is dat mooi, want dat Ja. jouwt al zoveel, dat jouwt de ziekte om, Ja. dat jouwt de leefde om, dat Ja. jouwt was daarna schreeuwt Ja. om sinds slipkamer zocht ik door het veld. Ja. Hij ging van het bed de tuin in stappen. Ja. Ik dreef mijn leven waarom zei er en het niet Ja. had mij inhalen. Dus hard leven het achterste voor. Ja, dat is. Ja. En dat zegt al, dat ben al hele mooie teksten. Ja. Maar dat zegt al del in die eerste zin van. Ja. Ja. En dat dacht ik van potverdorie. Ja. Ik hier die zin van die huis, dat hij zei van ik dreef mijn leven waarom. Hier ik een weekend alleen of ik een keer opschreeuwen omdat hij dat zei. En ik vond het zo mooi. Hij lag op de bank en hij zei dat. En, Ja. die heb de tijd had me inhalen. Dat heb ik heel vaak zijn. Hmm. Ja, die heb die Dus die bewaar is ik dan. al Die in een holle ja, op ja, zijn. ja. En ik wie... ja, en ik nee, de ziekenstom, ja, beeld zonder het zo hut. Dus het, Ja. op een leefdevolle manier te zitten. Ja. Ja. Waarom moest dat graag zeggen dan? Omdat het voor mij belangrijk is en ik als een soort eer betonen aan die huid. Hè. Ja. Hij had die huid dat ik lees, die vond ik mooi. Ja? Ja. Ja. Is het, want ik weet dat echt net, want ik weet dat hij Alzheimer had. Nou ja, Of dementeren, dementeren is dat is dat iets wel anders? wat oors, ja. Ja? Ja. Oh, sorry. Ja. Ja. Maar had hij het al lang en is het... Ik denk dat dat al langer aan de gang is, maar hij had hele trage processen. Ja. En hij had dus met me altijd verzwaren. Dus hij had altijd
mijn mem aan de gang geweest. Die weer een slim hartpatiënt. Ja. Dus hij had het een heel soort van hemzelf vregen. En na het versterken van die mem is het in één keer het achteruit gaan. Dat is 2 jaar ongeveer. Ja. En dan bent het niet als 10 jaar of zo, hij hem dat spel kocht en ben je bij mijn koolweining hier? Ja. Omdat nou... ze eigenlijk een seniorenflat daar wie en die zei weer nog zo actief dat ik dacht van nou dit mag net zo. En ik hier het voorbeeld van onze Italiaanse familie met dat al heel hoors gaat en ik denk waarom doen wij dat net? Best dan nou om deze reden blij als er dingen hast of denk van nou maak ik het mezelf wel heel smeren? Nee, want we hadden toen zelfs over hoorn, want die zei van Famke, is dit nou wel dwaan? Ja. Want stel nou dat ik over een weekend dementering, dat zei hij toen, hè? Tegen Lien. Ja. En dan is er mij, maar dan moest je wel weten dat die leven gaat altijd voor. Dan ben wij de eerste die weer aan de kant gaan. Ja. Dus dat weer heel vrij. Maar toen zei ik van maar stel dat het over een weekend gebeurt, dan hebben we toch een mooie weekend gewoon. Want zo weer we begonnen. En het binnen 8 jaar worden moois men dat het gewoon heel goed was. Ja. Dus ik ben er heel blij mee. Dat ik nooit beter dwaan kan. Nee, dat is echt zo. En want ik denk hoe zou dat ooit wezen dan? Ze is in een verpleeghuis en wij kunnen het nog zo mooi mogelijk redden. Ja. Maakt het jezelf niet altijd makkelijk in je leven? Nee, maar wel riek. Ja, hè? Ja, voor mij is dat riek doen. Ja. Echt weer. En ik vol slime eigenlijk Libië, maar alles wat erbij zit. Ja. Hij moet net in show komen, hè? Oké, dat is het beste. Dat is het beste. Maar ik krijg het oké. Wist je nooit werk van jezelf? Als je denkt van jeetje, ik zit altijd te griemen in abstracte processen die ik en dan moet ik weer naar de groen brengen. Ja, maar dat is wat dat is steeds wat ik doe. Dat was mijn KH, was dat ik. Ja. En dat is misschien mijn middelste positie. Ik zit er tussenin. Nou, en daar is het en daar is wat. Ja. En ik breng dat bij elkaar. Ja, en het liefst op een hele harmonieuze manier. Maar ja, die dingen die Thijs en Nij aan het hart lezen, Koning van de Grijden en Feel the Night, die hadden we weer. Ja. In die legacy. Ja, nou ja, van u hè. Maar het klopt, zij had wel dreig en ik vind gewoon dat je mensen die vanaf het begin erbij bij Lutsenwedstrijd, die moesten echt hun best wat doen om erbij te horen. Ja. Vind ik zo belangrijk. Ja, maar volgens mij, dat snap ik. Dus dat is een kant, en ik vind die terugwerking in Friesland, die nalatenschap, die legacy, daar hebben we mooi begonnen. Dat ademt het hele bidboek uit. En daar moeten we op terug in. Dus dat moet dan weer bij elkaar gebracht worden. Ja, ken dat nog? Ja, zeker. Waarom? Nee, hoe ken dat nog? Ik bedoel, dat schip had toch een koerswending naam. Dat schip had nou toch een andere koers als zeg maar het legacy schip. Nee, het legacy is de Koning van de Grijden gaat ik verder, hè? Dat moet een KH onbedoeld. Ja. Maar binnen KH is dat minimaliseerd. Ja, nou ja. Maar dat is nogal wat. Ja. Maar ik vind het gewoon heel ik vind het zo moeilijk omdat ik lees hier naar de sterrenhemel te zien en ik roep in ieder keer al die dingen en ik weet gewoon dat is dan vast makkelijk, want ik weet net precies hoe het zit. Dus ik snap dat er keuzes maken worden en ik snap heel goed wat Lieve Bertels doet. Die maakt een miljoenen publiek hier hinnenheljen. En ik vind het heel belangrijk wat we van onderop maar begonnen zijn en dat maar nou juist verder. Nou, en ik denk dat ze daar aan werken. Dat ik zou het echt schande vinden als het dat net opsmiet, want daar ben we juist begonnen. We zijn begonnen te redeneren vanuit de legacy.
En toen hebben we toch van, wat moeten we dan nou doen? Wat moeten we dan nou beginnen om dat op gang te krijgen? Nou, dat wat verder. Nou, ja. Ja. Ik vind het goed in best om het zo fatsoenlijk mogelijk te formuleren. Ja. Ja, maar het is gewoon heel... het is soms heel lastig om er nooit te zien. En ja. Maar ik toch krijg van... het is een beetje Caucasische kruidenkruis, hè. Maar die memmen en dat ben in het vuur gooien gewoon... en dan gaan twee memmen, de echte mem en de onechte mem, die gaan dan van wie is het de echte mem, hè? Ja. Of die gaan dat gaat wat maar de echte mem die liet het bijna los om het bijna het zeer te doen. Ja. En dat heb ik een beetje mooi. Dus ik liet het net, ik ging er net over scoren. Dat ken ik net. Dat is mijn eerste leeftijd. Want dat is mijn eerste leeftijd. En het bandje moet levensvatbaar blijven, dus dan liet hem leven los. Ja. En ja, dat is het, hè. En dus ging ik geen dingen doen of die dat beschadigen zullen. Nee. Alles in het belang van dat bandje. Ja. En dan blijft er met maar mijn Pina achter? Ja, maar uiteindelijk is het bender. Dus daar gaat het van om. Ja, nou ja, ongeveer. Toen was het toch. Wat zeg? Ja. Nee. Maar wat verschoot die mannen snel, hè? Ja. Ja. Je zit altijd aan de schimmer, dan zit hij daar. Ja. Maar het wie bij mem ik wel mooi. Omdat ik op de dag dat is mem verstoor, zeg ik, hele aparte vogels die ik nog nooit zie hier. Die vliegen echt in een soort formatiebuur, zo recht door de pleats, precies in de, voor de naald. En we hebben om. En toen dan gaan we nog een keer zo rennen. En ik kies er echt nog nooit zo. En toen dacht ik, nou, dit is dat is mem die ik. Echt zo'n... Ze leven doen nog? Ja, zo'n gevoel hier. Een soort robvogels of zo. Ja. Ja, ja. Maar die gedachten hier. En nee, dus daar kwam ik bij, wat wie ik zag. Ja. De robvogels. Ja. Maar het is correct op zo'n dag alsof de natuur mooi doet. Mooi werken. Want het wie ik echt op die... op het moment dat je met de laatste zieken hier... wie je zo'n hoor op sneeuwt jongen. En toen wie een vriendin van u die zit op de andere kant van Raad. En die zeggen dat er het wie echt ruimbogen. Ja? Ja. Debu's en dat is zo bijzonder. Ja. Kijk nou. Mooi hè? Juist. En de mannen wordt helemaal veel. Ja. Dan horen we deze hier. Dit is mist. Dit is echt ja, dan komen we een visbak worden zitten. Ja. Leuk. Ja. Prachtig. Ja. Ik hoor deze weer terug. Dan kunnen we die hier van horen. Ja. Als er nou mooi wekker wordt. Ja. En het wonder is geschied. Hoe voelt je dan? Ja, waar moet ik dat nou zitten? Ik wil soms kies je zelf, dan wordt het zo vasthouden of ik weet niet precies.
Dat komt er dat ik ben wel heel erg verbonden met dingen, hè? Soms zoek ik het wel eens wat losser. Dit is wat ik nog steeds, hè? Ik liet het nou dingen los. Nou, dat is wel. Dus dat bedoel ik misschien wel maar licht. Maar dat is wat oors, hè? Dat is heel wat oors. Nee, maar misschien snap ik wel wat bedoelt. Maar dan hingen ze zelf natuurlijk wel op ongrote dingen. En de keerzijde daarvan is... Het alsof alles hier bij mij beschouwd zit. En dat is dus net zo. Nee, maar dat snap ik. En daarop kist ik ook rijmlopen. Ja. Als je er dan wel. Maar dan kist net even dat ze nou dan even helemaal los van komen. Nee. En dat is wat ik bedoel, maar was het wel eens. Dat is makkelijker. Ja. Denken ze, oké, weg jij en nou dat even. Ja, dan was net maar die holle in KH en Floriade stroppen zitten in. Nee. Wat die simmer, aanranden simmer, meer pijn. Het verlies of het voortstemd worden door de kiezer. Ja. Of het voortstemd worden door andere gedeputeerden. Het feit dat ze die boeten het college houden. Ja, de manier waarop dat gang is. Ja. Dat wie natuurlijk, daar houdt nog helemaal naar de hoorn. Nee, dat heb je heel goed en dat geven we nou ook niet meer. Nee, dat ben ik al kei. Die wil ik net. Maar welke van de twee die meer zeer? De manier waarop het gang is, dat had me meer strekken, persoonlijk. Ja, hè? Ja. En bij de kiezer, dat is all in the game. Of dat is oors, dat is abstracter. Ja. Dat is abstracter. Ja. Dat jet erbij. Ja. Maar toen wie de gifbeker nog net genoeg leeg, toen moest die oren er nog wel heen. Ja, nou, ja. En dat doet meer zeer om persoonlijke redenen? Of dat doet meer zeer omdat het de opeenstapeling van die twee is? Dat is denk ik van ja, had die pijn niet ietsje minder gemogen? Nee, maar dat... Echt vanwege de gang van zaken? Ja. Maar ik zit te zeggen, ik zou daarheen, ik zou daar de zin op komen. De meeste mensen zullen mij heen. Story of my life. Nee, ja. En dan denk ik van, dan is het wel... Dat relativeert ik alles, vind ik. De zinnen komt weer op. En en de waarden, waar ik mooi aan de gang ben, dat gaat gewoon terug. Ja. En uiteindelijk gaat het erom. Een partij is ook net een doel. Nee. Hè? Maar is dan geen keer zien? Ja, dat is toch... Maar ik zelf nooit vieren. Nee, hè? Nee. Ik kijk uit. Nee. Nou, mooi we een keer tutten? Hey, bedankt hè. Nee, doe. Hartstikke bedankt. Leuk, ik vond het echt mooi. Heel mooi. En, zullen we zitten? Hier, 4 bier? Nee, open. Open hier, wil ik het hier. Bedankt. Hey. Wel thuis. Ja, doei. Dank je.